Goedendag iedereen te Hulst. Even hier het Hulst winkelcentrum Stationsplein. Met aansluiting dus van de andere handelszaken, supermarkten. En dan ook verder de kleinere zaken. Hè. Ja, daar even een beeld op de Albert Heijn XL Hulst. Ja, een beetje de inhang als je komt van de N290. Zo vlieg ik terug even verder. Ja, vandaag toch wel een licht bewolkt weer. Nog een mooi beeld daar op even verder binnenstad Hulst. Dus ja, altijd een drukpunt hier. Ja, de winkels zijn ook open, 7 op 7. Dat is ook wel gemakkelijk. Even ook het Oud-Hulst hier in beeld. Aansluiting rechterover dan de Havenfortparking. Ja, hier aan de rechterkant Action Hulst. Dus alles dicht bij elkaar, is ook wel gemakkelijk. En dan hier een beeld over de binnenstad, natuurlijk met wat bewolking. Bon, Hulst aangenaam bij iedere weersomstandigheden. Hè. Ook veel horeca aanwezig in het centrum. Heb je ook bioscoop Hulst. En natuurlijk nu aanstaande de cyclocross. Even snel een beeld over de Grote Markt. Aansluiting ook met de Steenstraat, de Hensestraat, Winkelstraat. Ja, dan direct hier de rechterkant een stuk van de vesting. Opnieuw hier prachtige beelden van de voorbereiding voor de cyclocross. Lang weekend, meer bepaald ja, 30, 31 en 1 februari. Dus ook op 1 februari het koninklijk bezoek. Beeld op het parcours. Dus de voorbereiding volop bezig. Is ook al wel ver gevorderd hier. Ik ga nu de richting van de Dubbele Poort.
Dus dan terug de zone van de Bierkaai. Kijk, die overgangspunten. En dan ook ja, het centrale punt hier. Ja, het is bijzonder groot van formaat, toch wel een redelijk parcours. En absoluut een aanrader om naar Huls te komen. Ik zeg vlot bereikbaar via de E34 uit Antwerpen, uit Gent. Aansluiting met de N403. Ook voor de mensen dus die ja, dan verder Kapellebrug op. Even geduldig, dan zijn er nog kleine werkzaamheden. Bon, het is een vlotte verbinding. En dan ook mogelijkheid met de lijnbus. En dan hoppen op aanvraag. Of eventueel komen met de fiets. Een deelfiets via de fietssnelweg F411. Of ja, gewoonweg je eigen fiets. Vele mogelijkheden. Hier nog een mooi beeld. Ja, de weersomstandigheden zijn iets verslechterd. Het is begonnen met te regenen, ook meer wind. Maar bon, het was nog even interessant deze vlucht kort in beeld te brengen hier, die mooie beelden van de stad. En de komende cyclocross. En hier ben ik terug aan de locatie van het winkelcentrum. Zo, beste mensen, even een zachte landing, want er is wel wat, er zijn wat rukwinden aanwezig. Zo, dat was het hier even in Hulst. Tot een nieuwe vlucht, tot de volgende keer.